Hey YouTube, in deze video laat ik jullie al mijn workout clothes zien en ga ik jullie zeggen van waar ik ze heb en jullie ook nog een review geven van het bodysuit. Deze broek is van Body Engineers. Dat is een van mijn eerste broeken die ik had en die zit nog altijd fantastisch van kwaliteit. Van Beast Mode, dat is een van mijn leggings voor in de winter. Omdat die stof, die is heel dik. Het is echt een hele dikke, aangename stof. Lekker warm, een heel stevige stof ook. Dan deze legging. Deze komt van de Pull & Bear. Dus ik ga ook gewoon in gewone winkels om mijn workout kleren. Zeker kijken tussen de sportartikelen. Deze broek en die is van Gymshark. Ik vind het super goede kwaliteit. Ik zit goed, uw body komt goed uit. Het is een bekend fitnessmerk, maar niet zo super duur. Dus. Nog een Body Engineer broek. Deze broek zien jullie mij ook heel vaak dragen. Het is echt een bodybroek. Body komt daar super goed in uit. Die broek is van Bombshell Sportswear. Het enige nadeel is, de broeken zijn vrij duur en komen van Amerika. Dus als je pech hebt, heb je nog douanekosten. En ik had die pech. Normaal kost de broek in de 70 euro, denk ik. Ik had dan een discount code van een fitnessmodel, die ambassador daarvan is van die broeken. Maar door de douanekosten en de verzendingskosten was ik ongeveer 120 euro kwijt aan die broek. Het zijn mijn legerbroeken. Super populair. Op mijn Instagram kreeg ik eigenlijk de meeste vragen over deze twee legerbroeken en over die. Jammer genoeg is dat niet echt van een fitnessmerk. Eigenlijk heb ik die gewoon gevonden in een winkel in Duitsland. Deze twee. Maar dat was zo'n winkel zoals de Cool Cat ongeveer. Dus kijk uit naar zo'n winkels en kijk zeker heel goed naar alle leggings. Je vindt er echt super coole dingen. Wel minder kwaliteit als de echte, ja, goede sportleggings. Ik heb liever goedkope broeken en veel dan dat ik echt dure broeken heb en weinig. Dus gewoon goed zoeken. Je vindt ze echt wel. Ze zijn er meer dan je denkt. Het volgende is awesome. Die broek kostte mij 7 euro. Heb ik in een van mijn vorige YouTube video's aangehad. Die high-waisted Bordeaux legging die ik met deze sport-BH droeg. En die is van boohoo.com. Je moet niet bij sportartikelen kijken, maar bij gewone kleren en dan gewoon leggings, denk ik. De link vind je hieronder. Het is wel heel snel versleten. Deze is van een winkel in Rotterdam, ook gewoon een winkel. Geen speciale sportmerk online of zo, zoals Body Engineers. Hier staat Urban Classics, dus misschien ken je die winkel. Urban Classics XS. XS was misschien niet zo'n goed idee, want het is een beetje te klein. Mijn topjes. Dit topje is van Body Engineers. Dit topje. Dit topje. En dit topje. Komen van de Cool Cat. Zeker echt voor sportkleren, voor leuke sportkleren. Stap gewoon binnen in de Cool Cat, echt waar. Je gaat daar niet teleurgesteld van zijn. Ik vind Cool Cat echt awesome voor van die leuke topjes. Deze is echt leuk. Het is een Superman teken. En van achter is die rug bloot. Dus is echt wel cool. Die tanktops die ik draag, jullie hebben waarschijnlijk al gezien dat ik heel vaak mannen tanktops draag en er dan een knoop in leg. Deze is van bodybuilding.com of zo, denk ik. Ik zal het eens vragen straks aan de boyfriend en dan zet ik het hieronder. Dus Cool Cat, dit is mijn longsleeve van Gymshark. Pas bij mijn broek. Awesome. Echt. Love it, love it, love it. Ga ik sowieso nog kopen van Gymshark. Dit is mijn andere longsleeve in het grijs. Die is van de Primark. Dus echt, kijk gewoon naar de sportafdelingen en je vindt echt coole dingen.
Dan tenslotte nog een paar tanktops. Die ik gewoon uit het random winkels dit, deze tanktop. Met die gaten in van achter. Kostte mij 3 euro in de solde. In gewoon een random winkel. Tussen al die kleren die er dan voor solde hangen. Echt eens tussen kijken. Ik vind daar echt handige, leuke dingen voor in te trainen. Deze met die rug die open is, komt gewoon van de H&M. Kijk bij de H&M. En je vindt sowieso wel leuke dingen om in te trainen. Dus dat is sowieso mijn tip. Ga niet enkel naar Nike shopping online of naar Zalando. Dat is allemaal kei duur, terwijl je super nice dingen kunt vinden. Gewoon in de winkel of op shops gelijk Boohoo.com, ook goedkoop. Gewoon van Nike. Die zijn wel van op Zalando. Gewoon Nike. Die zijn gewoon, ja, die zitten gewoon het beste, lijkt altijd. Deze komt van de Decathlon. Ja, no comment. Deze is gewoon van de Bershka. Dit is eigenlijk een van mijn lievelings sport BH's. Ik vind die kei mooi. Ik vind die echt mooi. Dat is ook mijn lievelingskleur. Dit is van de Pull & Bear. Dus ga gewoon winkels binnen. Dit is van de H&M. Van de H&M. Mijn open rug. Ziet het door. Ook een leuke. En deze is van Erco Unishop. Oké, dan nu review van mijn bodysuit. Jullie zien hem als ik zit. Ik voel me er eigenlijk niet super gemakkelijk in de fitness, omdat dat hier kant is. Dat is hier dus kant en je ziet eigenlijk mijn borsten erdoor. Dus dat vind ik iets minder raar. Allee, dat vind ik gewoon een beetje raar om in te sporten. Dus ik heb vragen of mijn mama dat gewoon dicht kan maken met gewoon zwart. En dan gaat dat wel nice zijn. Het is in één geheel. Wat ik minder mooi vind is hier die lijn. Het is eigenlijk precies een topje en een legging die aan elkaar zijn genaaid. Ik ben wel helemaal verliefd op de achterkant. Sorry, mijn micro hangt hier op mijn rug, dus dat is minder elegant. Maar de achterkant vind ik echt prachtig. Ik zal me even zetten, want ik weet niet of jullie mij zien. Dus hij is van dit merk. Nog één ding, als je koud hebt in deze bodysuit, komen nu tepels wel door. Dus dan moet je wel zoiets hebben voor erover. Want je kunt hier nogal moeilijk een sport BH onder dragen, omdat dat open geeft. Dus er zijn voordelen aan, het is cool, het is een nieuwe mode in de fitness, maar er zijn ook nadelen aan. Ik hoop dat jullie deze video fijn vonden om naar te kijken en geef me een thumbs up als je nog graag zo'n soort video's zou willen zien in de toekomst. Veel shopplezier!